Post het in bij was scoren, dan kan je was maar die naar kras aan het top. Dan je vroeg dat je bent zo, je bent een isel. Of je bent zo dom als een koe. Dat hoort dat de toebeest dat je vergelijkt met een dom beest. Maar kan dan ook, is zo dat je één volle samen kiezen. Erg mooi de toebeest dat. Dat hoort dat je volle voeken de wakati de ding was op dat je erg team kan doen. Hij roof, hij kiri, hij hoer, hij jaruso, hij leeg. Hij volgt ook alle de wet van de Bijbel. Maar dat alles aan boord dat je erg team kan doen. Lees dat vergelijk hebben. Abuku kuye saya option en dat drie dat kou sabi e masra adon kou sab sumane masra lees en dat buriki sabi dat koi kuye masra a buriki se fa do buriki sama a koi fu e masra wasale man dat je is zo se die twee keer aan dezelfde steen ja dat goed maar a blaka man constant stond dus op dezelfde sprong was sapot in katibo zo doen en kan nou we zo doen godoro dat wordt dat erg mora isel